Stichting Scrivi heeft samen met de Nederlandse uitgeverij van Oorschot de korte verhalenbundel Praxeri, het Surinaamse woord voor overpeinzen, geproduceerd. In deze bundel zijn verhalen opgenomen van 10 Surinaamse schrijvers, te weten Kevin Hetley, Robbie Rapa-Parabirsing, Iraira van Dijk-Ooft, Jeffrey Quartje, Reza Madar, Ismine Krishnadat, Cynthia McLeod, Maggie Smeets, Kevin Coulor en Lizani Warijan. Volgens uitgever Menno Hartman benaderde Hetley hem met zoveel overtuiging om de verhalenbundel als Nederlandse uitgeverij uit te geven. In dit traject was het bescheidener dan we normaal met boeken doen, want wij hebben de neiging om heel erg bovenop elke tekst te zitten, maar daar hadden we nu al verschillende mensen die daar heel veel de goede dingen in hadden gedaan. Dus Kevin had alles al gelezen. Het zijn allemaal hele goede, hele mooie schrijvers. En er was een redacteur mee bezig geweest en wij hebben dat uiteindelijk ook gedaan. Maar wij vonden vooral dat we de gelegenheid echt aan moesten grijpen om Nederland nou eens goed te luisteren naar goede Surinaamse schrijvers. En we willen ook helemaal niet dat dat hierbij blijft, want we denken dat daar echt een vervolg aan kan komen. En dat is ook de reden dat wij, mijn collega Marco is hier ook mee gekomen, dat we heel graag veel schrijvers willen spreken om te kijken wat er verder nog mogelijk is. Want er is zoveel. De oudere generatie van schrijvers stelt het op prijs dat er nu jonge, opkomende schrijvers zijn die hun werk nog steeds waarderen, waardoor zij samen in de pen willen klimmen. Toen Kevin met dat idee kwam, en vooral omdat je nu ook hebt gehoord, hij is iemand die dat ding weet te brengen. Hè? Hij heeft een goed verhaal, goed in elkaar. Dus ja, dat is zijn presentatie, hè? En ook zijn verhaal natuurlijk. Toen was ik direct van, go. Dat ook doen. Kevin heeft me gebeld. Ik kende Kevin niet. En hij zei dat er een verhalenbundel gaat komen. Ook met verhalen van Surinaamse schrijvers. Of ik wat wilde insturen, wat wilde sturen. En ik heb dus, ik heb 2 verhalen gestuurd. Dit verhaal, dat moet ik echt zeggen, is het enige verhaal dat over mezelf gaat. Ik zeg zelf. Ik schrijf veel, ja. Ik heb heel veel geschreven, maar ik schrijf nooit over mezelf. Ik ben ook niet in mijn verhalen. Ja. Want ik ben gaan schrijven en publiceren met een andere bedoeling. Ik wilde vooral Surinamers hun geschiedenis vertellen, dat ze hun geschiedenis zouden kennen. Ja? Dat heeft gemaakt dat ik echt ben geschreven. Vanaf ik een potlood kon vasthouden heb ik geschreven, maar gaan publiceren, dat is echt met dat doel. De samenwerking met Nederland, het belangrijk wat ik zo net hoorde, dat Surinaamse schrijvers nu gekend worden, een stem kregen daar en niet alle Surinaamse dingen eruit gehaald worden, want ja, dat is allemaal Surinaams, dat kun je niet verstaan. Ah, en we gaan mijn voetnoten onder, god, dit is toch geen Nederlands meer, hè? Dat is Nederlands. Dus Duits, Diets, Vlaams, alles zit erin, Engels, Latijn. Dus dat tenminste nu dat geluid doordringt, dat men nu oor en oog heeft voor wat wij nu hier produceren, een beetje anders dan wat men denkt dat wij zijn en denken. We zijn stappen verder dan wat men nu denkt in Nederland dat we zijn. De omslag van het boekwerk en de illustraties aan de binnenkant zijn van kunstenaar Joey Imposa. De verhalenbundel is tot stand gekomen met ondersteuning van de Taalunie. De Taalunie wil met het ondersteunen van deze uitgave een bijdrage leveren aan de lees- en schrijfcultuur in Suriname. En Surinaamse literaire schrijvers stimuleren en promoten in het gehele taalgebied.